Sorry? Dat Nico is? Ja. Oké, dus het stiet niet voor niks voor op zien. Nee, zie je trekkertje zetten altijd. Hè? Of nee, Nico? En wie heeft mama? Wie eigenlijk? Wat is dat? Goed zo. Brenda. Ja, Hallo Brenda. Ah. Ja. Wat dacht ik? Wat komen die hier doen? Ja, ik dacht van zeker nog goed. Ja, toch wel. Ja, ik was zo rustig aan het rijden, hè, want we gaan nog aan de kant. Gewoon. Maar dit is wel, vinden wij dan, een van de mooiste stukjes van Lottem. Ja? Ja, maar hier zo fijn een rondje te maken. En hij woont ze lekker, Rustig. lekker rustig. Dus vandaag druk zei je al. Dus vandaag druk zei je al. Normaal komt er nooit zoveel uit te zien. En is dit een complete kroost? Ja, mijn gezinnetje, ja. 2 jongens. Ja, 2 jongens, ja. Hé Jori. Ja. Dat is erg leuk, zeg maar, hè. Oké, door. Heng. In de auto. En doen ze mama ook een beetje helpen, Toes? Soms wel. Meer papa, hè. Want wat is er met papa altijd? Altijd het neusje te toch. De meisjes zit toch? En dan moesten we wat moesten we doen? Doe de appel zetten. De haspel zetten. Ah. Ja. Dat het er. Ja, daar staat de meneer, ja. En daar staan de boompjes van papa, ja. Heeft u aan al zelfs, toch? Dat zijn de boompjes van papa, hè? Nee. En wat doet papa met de boompjes, Nico? Doe de poolteken. Doet het- Poten. Oh, ik doe altijd met de... Maar doet er ook met de boompjes sproten? Nee. Of alleen poten? Alleen poten, zeg maar. Kom Sjaak voorbij, hè? Oh, dat is Sjaak. Ja. Hallo Sjaak. Wat wil je dat weten, hè? Ja, moet u hebben toch wel. Nou. Of heeft toch ook een leuk verhaal, Sjaak? Ik heb zo'n verhaal, dat is wel niet goed voor. Is dat zo, Brenda? Ja, de meestal wel, hè? Veel voor mij. Is het ook allemaal woord wat Sjaak vertelt? Nou, als ik lief, dan kun je het huren. En als je het niet kunt huren, ja, dan snap ik het niet. Ja, maar ik ken hem niet, dus wie weet ik nou of het gelogen is of niet? Ik hoor wel, ik heb er veel naar gekeken. Ik ga nou kijken waar nog wat kan halen. Ja, we stonden hier niet handig, hè? Nee, Ja, nee. ik me rustig. Door kan het nog net, hè? Kan er net tussendoor. Ik wil spijt halen, dat is niet beter, nee. Ook je ziet van, Ja. Ja. Ook je gaat niet je vuurrot Ja, halen. nee, halen, ja. En we gingen halen, hè? Maar het zal wel als gedaan zien met asperges, of niet? Ja, er zijn er heel veel die scheiden nou uit. Maar we waren toch iets later aan de gang en ja, we gaan toch een beetje langer door. Want? Ja, we waren wat later aan de gang. De plastic er wat later over opgeleid, puur om ja, het seizoen een beetje later te hebben. Maar, Sjaak, heb je wel genoeg stekers kunnen vinden dit jaar? Nou, in het begin was het heel moeilijk. En de Polen waar je niet richtig komt, hebben we wat scholieren gehad van 18 tot 20 jaar. En die hebben me goed uit de brand geholpen. En toen kwamen die anderen en nou zit het wel op peil. Maar ja, asperges steken, dat kent ze niet zomaar, hè? Dat kent ze Nee. niet binnen een dag. Je moet het willen. Oh, oh ja? Je moet het willen. Maar dat is toch, dat is tot nou toe toch van de plaag afgekregen. Ja, allemaal ja. Je kan een dag dat een paar rijen over hebben moeten slaan, maar de grootste dag is er nou weer mee en dat is er niet veel gebeurd. Dus daar heeft dit jaar wel wat verdiend. Maar dat weten we nog niet. Oh. Nee, dat, We maken pas aan het einde van het seizoen de balans op. zeker, maar dat is geen wetpot. Oh ja. Nou, misschien volgend jaar dan. Ja, dat zien we daar wel. Of ja. Top, hoor, hè? Goed, Tot kom. leuk. Ik kan Ja. niet malen. En blijf braaf, hè? Ben ik altijd geweest. Hoi, wat. Hoi, hè? Want dus dat is de aspergeboer. Dat zijn de buren van ons, ja. Dan gaan we bij de buren asperges halen. Moest ook, hallo, Hoi. moest ook de lokale ondernemers moesten toch Ja. een beetje steunen. Ja, maar ja, hoe makkelijk is dat? Oh, hoe en hier halen. Ja. De jongens kunnen op een fietsje, want dan vinden die ook wel leuk. Dat vinden die het leukste.
Ja, hier dan zit er altijd tractor tegen. Je zei net al, er zit een regenmotor achter. Maar Wat zit erachter? de regenmotor, dit moet de regenmotor voorstellen. En wat is dat? Ja, dat zit hier nou nergens op het veld. Oh, is dat voor de haspel? water, ja. Ja. Voor het water goed te krijgen, uit te putten. Maar die mens is, wat is dit, een boomkweker? Ja, dit is boomkweker, ja. Wat voor boomjes? Hoofdzakelijk fruit, sierfruit en fruit. Dus appels, peren, kersen, abrikozen. Dus ja. Dus als er nog onverwachte, maar als er nachtvorst op komst is, dan schiet hij in de stress. Nee, dit niet, want wij doen het echt van klein tot groot. Hè. We doen enten en ook leren. Echt van mini tot 2-3 jaar en dan gaan ze weer eens weg. En dan gaan ze nog meestal nog een grotere, de buim wat groter willen hebben, zeg maar. Er zijn consumenten die de buim al met 5 jaar willen hebben. Er zijn consumenten die het ook pas vanaf de 2-3 al willen hebben. Dat is gewoon nog geen groeien, zeg maar. Dus we hebben eigenlijk de eerste 2-3 jaar hebben we de buim. En dan ga je dat bij ons weg. Heb je nog last gehad van de crisis? Net niet. Nou, tot nou toe. Want? Dus net voordat die allemaal waren ze weg. Net voordat de corona gebeuren begon, Ja. was eigenlijk alle buim waren bij ons net weg. Er waren nog 2 leveringen wat nog weg moest. Die zijn nog allemaal weggegaan op dat moment. En toen waren we klaar voor dit jaar. We zien pas in oktober beginnen we pas weer. En dan hoop ze dat het een Huland weer... Ik hoop het wel. Ik hoop dat we het allemaal wel weer aantrekt weer en weer kan verkopen. Dus. En waar haalt je dan in de tussentijd de inkomsten vanaf? Deze periode niet. Dus dit is een periode voor Alleen maar alle veurdingen voor volgend jaar. waaronder oculeren. Waaronder ook leren, ja. Nou, als ze ergens verstand van oculeren hebben, dan In is het Lottem. wel een Lottem, hè? Ja, maar wij doen het met de bumpjes en bij de roers doen ze het ook natuurlijk. Maar met de bumpjes hebben wij het ook, ja. Dit helpt ze ook mij in de brief. Beetje. Ik weet eigenlijk nog zelf 2 dagen in de week. Gewoon ergens anders. En de rest, wat ik kan helpen, doe ik. Eigenlijk nou nog niet, maar dit is in de toekomst wel de bedoeling. Dat ze in het bedrijf giezen. Ja, als die mannen wat groter zien. Ja, juist. Ik heb niet voor niks voor kinderen gekozen, zeg ik altijd. Ik heb 2 jonge kinderen en daar wil ik van genieten. En daarom werk ik nou met 2 dagen in de week. Kijk, ook leertijd, dat zijn 3 weken. Misschien 4 weken, zeg maar. En dan in die tijd help ik wel wat meer aan mij. Dus dan werk ik wat meer. Dan ga ik niet naar mijn schoenhelders meestal. Dus ja, dan is het even een drukkere periode. Maar de rest van de tijd ben ik lekker met mijn jongens thuis. Heerlijk. Ik vind echt, ja. Ja. Ja, Want van dat soort wets zien ze groeit. juist. En Ja. hoe leuk is het als er altijd iemand is, of pap of mam. Ja, Hè, ook dadelijk als ze uit school komen. ja, dat is het juist. Als we op school komen, dat is juist het leukste. Hey, en die 2 dagen in de week, wat doet zich dan voor werk? Prijsschoen maken. Dat is heel wat anders. En wat doet ze dat? In Zevenum. Dus ben je niet elders in de buurt. Oh, dit is eigenlijk een... Nee, ik ben officieel in Lomsen. Echt hoor? Ja, officieel ben ik in Lomsen. Ah, oké. Ik kom in Auguststraat, het geeft gewoon op de Hanekerweg. Ja. Ja, ik heb 4 jaar aangewend. Aha. Hoe lang ben je er al weg dan? Ik ben er nou al, ik ben er nou 19 jaar weg al. Zeg dat goed? Ja, dat zeg ik goed. En die Bijna elders, 19. en die elders wonen in Zeren. In Elders wonen nou in Zeerum, ja. Hey, en prijsschoen maken, wat moet ik me toch bij voorstellen? Gewoon dat het de winkel in kan. Vandoor goed ga je het echt de winkel in. Dus het wordt schoon gemaakt, klein gemaakt. Nee, het is eigenlijk, ja, dat wordt gerooid en dan komt bij ons. En dan wordt het door een machine. En wij maken eigenlijk de laatste blaadjes straf wat smerig is. Korter snijden, de wortels eraf snijden, zo'n dingen. En dan ga je het de doos in en dan ga je de bios weer weg. Leuk werk. Ja, ik doe het al, nou, hoe lang werk ik er al? 14 jaar. Ik ben er als schooljeugd begonnen, hè. Met mijn 12, 13 ben ik er begonnen. Ja, 13 waren ik, naar Poorten, hier staat en vanaf 16 ben ik er eigenlijk schoon gaan maken. En dat is eigenlijk gebleven. Ik heb de bloemisteropleiding gedaan. Maar vanaf dat ik heb ik de bloemisten heel even achterwege gelaten. Omdat ik mijn dag niet kon werken wat ik heel goed werken. Ik zeg, dan laat de bloemisten maar heel even zien. En dan ga ik de prei doen.
eigenlijk ook wel een beetje krank zijn. Een werkloze bloemiste in Lottem. Ja, ik wil er wel heel graag in, maar de meeste werknemers willen heel graag dat ze minimaal 3-4 dagen werken. Ja. En ik wil dat niet. Maar zou dat nog wel gebeuren? Hoe denk hier in de bloemen? Ik hoop het wel. Ik hoop dat ik wel weer wat kan vinden in die branche. Dus dat hoop ik heel graag eigenlijk. Dat is eigenlijk wel het liefste wat ik hier wil. Gaan we nu auto horen? Ik heb een auto. En dan een eigen bedrijfje? Nee, want dan heb ik nog niks. Dan zien we hier allebei aan het werken. Heel 4, 6 dagen in de week, soms 7. Ik ook, ja, dan hebben we geen gezinsleven meer. Dus ik zeg altijd, we moeten op vakantie gaan om ons vrije dagen met elkaar te nemen. Dus we hebben, ja, nou al deze tijd al gaan niet. Haspels zetten, want het is nou ook wel de haspels aan het verzetten en doen. Ja, want in hoeverre is de drukte voor ook een probleem? Nou, veel. Ja, want die bamkes moeten nou toch... Die moeten nou groeien. En vooral die biostoelstoren, die moeten zeker groeien. Die moeten nog groot werden. Maar als ze dan niet meer het water uit een beek mogen ja, dat hebben we gelukkig allemaal tot de... Ik ga niet waar ze uit de beek haalt, want dat mag nou al niet meer hoor ik toevallig. Maar we doen het eigenlijk meestal uit de putten. Dat mag nog wel. Maar ik kan ook nog wel eens... Ik heb het nog niet gehuurd en het niet mag, maar sommige plekken mogen het niet altijd meer. Dus, sommige plekken mogen het niet meer altijd. Dus ja. Dit is onbetaalbaar, hè? Ja, dit is echt, ja.